Ik noem mezelf een gewortelde nomade. Ik denk dat dat goed is, om te blijven waar je bent. Goed voor de aarde, voor de buren. Samen iets laten groeien is mijn ideaal. Maar daar sta je dan. Want in praktijk gaan bijna alle vitale mensen de hort op. En alleen mensen waar wat mee is, die blijven thuis. Ik weet niet zo goed hoe dat dan moet. Blijven? Ook de hort op gaan? Net als al die anderen? In de beweging, de dynamiek van het leven, zoals men dat noemt. Nou, of moet ik gewoon naar de hommeltjes blijven kijken hier en de vogeltjes in de struiken? En dan wachten. Tot die verbinding langzaam terugkomt, tot de mensen eindelijk begrijpen dat er meer kan groeien als we niet steeds heen en weer vliegen. Nou ja, daar denk je dan over. Komt tijd, komt raad.